Tot aan de spannende en in feite mogen we ook wel zeggen grappige aflevering van New South vliegen we over Europa op zoek naar mooie groene plekjes. Deze keer speuren we naar onder andere de grootste gletsjer, de langste rivier, de hoogste berg en nog veel meer. Dit is het glazen hoedje, een trofee voor de meest verdienstelijke huisvrouw van het jaar. En dit lijkt wel een kus van een walrus. Het is trouwens liefde op het eerste gezicht tussen Nele en de bewoners van het dolfinarium. En met Joost Knop bezoeken wij een huis vol spoken in Zeeuws-Vlaanderen. En alleen Joost mag weten hoe die daar gekomen zijn. Mama, het Chianti-lied en vele andere liedjes worden om 16:45 vertolkt door Koen Krukke. Eerst volgen we de Canadese speurneus Fraser in New South. Hij worstelt met gemengde gevoelens, want hij moet namelijk de moordenaar van zijn vader beschermen.